Het derde hinder leidt Joert nog hield langs de kant van de Stoekenwei bij Watten. Een automobilist uit Noord-Burgum kon het best net meer ontwikken. Toen zij juster op weinig hoes, zou maar een paar hinders voor haar auto rinnen zeg. Hierstefokker Berend Meester van Watten is te ondien om zelfs nog naar het beest te zien. Hielendal omdat hij denkt dat de hinders moedwillig uit de grijde jagen binnen nadat het stek vernield weer. Nou ja, ik droeg nog een ordening van mij op het dik ik. Nou, die hebben we weer in het laan wie te jij. Dus dat wie nog net zo lang lien dat ze de hele rotse hier maken hier. Er is meer vernield? Ja, de protten meer vernield. Wat dan? Kuilbalen zijn allemaal vernield. Ze zijn met mes in zitten snijden. En de kuilhoop, hoe bij de zijkanten hebben ze de hele boel iepen maken. En ze met een mes hebben ze erin zitten. De dwarshoer, de balen die op een hoop lezen, die hebben ze allemaal kapot maken. Dus ja. En de trekker is er ook net heel van aankomen? Nee, de trekker die is er ook net heel van aankomen. Nee, daar hebben ze in de radiateur hebben ze zitten met een voorwerp. Ze hebben de dieselolieleiding hebben ze kapot maken. Dat wie nou het slimste net. Ik vind dat de beesten en dat die vrouwen er een ongeluk krijgen, dat is nog volle slimmer. Berend Meester is koegels. Nevens hem wiezen alle vernielings bij elkaar op een bewuste wraakactie. Een Ierlien waren namelijk ook al eens bedriegen, omdat er bij orenhandelaars schuld hebben zoer. Een conflict door kuil is mogelijk de oorzaak achter de wraakactie op hierstefokker Berend Meester van Watten. Meester zei namelijk dat er een Ierlien kuil kocht had van een tuskenhandelaar voor €20.000. Die tuskenhandelaar zou het geld net oerdroegen had om de leveranciers van de kuil uit Noord-Holland. En die kwamen een Ierlien verhaal bij hem heljen. Daarvan had er ook onjef te dienen bij de politie. Maar je had er nooit weer wat van jet. Onjuist te doen, maar niet lottige gevolgen. De politie wil van verder onderzoek nog eerst een peteer met de hierstefokker. Nevens wetvier Arne van der Meer rinnen er in die nog oorzaakentje meester van verskaat instanties en mensen die haar toch de fokker benijdeeld vielen. Het had alles schijn van een wraakactie, maar ja, dat kan wellicht de eigenaar dus meer over vertellen. De eigenaar van de hinders die zei ja de bedrieger te wezen, toch een man in Noord-Holland. Is dat bij hij had ik ongifte dien? Is dat bij hem bekend? Nou, het is een man die ongifte van dingen had, dan inderdaad dan is dat bij ons bekend. En dat zullen we in dit onderzoek meenemen. Ga ik om bescherming vragen? Nee, waarvoor? Ze kunnen wel waarom komen. Dan komen ze maar. Dan komen ze maar. En dan? En dan komen ze hier net weer bij.